Wij zijn hier op langdurige inzet met onze eenheid. We hebben eigenlijk 3 globale doelstellingen. Ten eerste schrikken we Rusland af. Laten zien dat wij als Nederland hier ook een bijdrage leveren aan de verdediging. Dat doen we natuurlijk samen met andere NAVO-eenheden. Dat Rusland ook niet de NATO-staten gaat aanvallen. De tweede is dat wij ook de NATO-partners, zeker aan de oostgrens, veiligheid willen schenken en willen geven. Solidair zijn met de Litouwse bevolking, dus laten zien dat wij hier zijn, samen hun steunen. En de derde is dat wij in staat zijn om snel te reageren als het nodig is. Mocht het tot een conflict uitkomen, dat we ook echt bijdragen en hier actief die verdediging gaan voeren. En gedurende onze tijd doen wij trainen en oefenen met onze eigen eenheid, met onze compie, maar ook zeker met alle andere internationale collega's om goed samen te kunnen werken. Wij als eenheid zijn getraind deze kant op gekomen. We hebben de trainingen verder opgepakt. Dat doen wij ook in naam van de missie, dus Enhanced Forward Presence. Ik ben commandant van de multinationale battlegroup in Litouwen en tevens ook de Senior National Representative voor het Nederlandse detachement. Voor het eerst een Nederlandse commandant van deze battlegroup en dat is inderdaad uniek. De voorgaande 15 rotaties is er altijd een Duitse commandant geweest. In dit geval een Nederlander vanwege het feit dat ik in Duitsland ook een Duits tankbataljon leid als bataljonscommandant. En we hebben dusdanig goede binationale samenwerking met Duitsland dat men besloten heeft om ook in dit geval, omdat ik thuis ook een bataljon leid, ook in de EFP-missie een Duits bataljon mag gaan leiden. Of in dit geval een complete multinationale battlegroup. Not everybody is used to plan an exercise like this, conducting it. De doelstellingen van alle oefeningen is om de compie te trainen en uiteindelijk ook te certificeren dat zij op een bepaald niveau zijn. Zodat we daarmee als bataljon, dus als battlegroep, ook de mat op kunnen. Die worden ook weer begeleid en geëvalueerd. En als die ook op een bepaald niveau zijn, dan zijn wij dus gereed om samen met de Litouwers hier onze missie te kunnen volbrengen. Opklappen naar rechts! Dat gaat tot nu toe goed. Het is in het begin natuurlijk uitvinden hoe een eenheid werkt. En dat proberen samen te brengen tot een goed lopend geheel. Daarin hebben we uitdagingen gehad, maar uiteindelijk verloopt dat goed. KVO, Tiek! Brede trekken naar de weg! Brede naar de weg, die kant op! Contact! Twaalf uur, 200 meter, 3 man! Uur, 300 meter, 3 man! Vijand verplaatst naar rechts! Yo! 50 meter! 12 uur, 50 meter! Hij ligt een kistje in je tas? Yo! Achteruit! Achteruit! Puntsgewijs! De internationale samenwerking gaat goed. Ik denk dat het helpt dat je allemaal dezelfde handboeken eigenlijk hebt. Dus je hebt één standaard NAVO-doctrine noemen we dat. Maar je merkt dat met taal bijvoorbeeld, de Engelse taal, de een is dat wat beter in dan de ander. Tevens als jij aan het oefenen bent in een gevechtssituatie, dat je dan ook nog dezelfde taal spreekt en dezelfde drills uitvoert. Dus daarin is training vereist. En je leert ook van elkaar. Er zijn sommige zaken die doen de Duitsers net een tikkeltje anders. Nou, dat nemen wij dan weer mee. Sommige dingen doen hun weer op een andere manier. Denk van nou, dat kunnen we beter op de Nederlandse manier doen. En zo word je er wel beter van.
Het interessante aan multinationaal samenwerken is dat uiteindelijk iedereen zich moet aanpassen. Het is niet zo dat je als land zelf een lijn kunt trekken en zeggen van we doen het altijd zo, dus dit is de beste lijn. Elk land, en daarmee dus ook elke soldaat, moet zich aanpassen aan de multinationale omgeving. En het belangrijkste daarin is denk ik dat iedereen zich dan ook gaat aanpassen, maar wel accepteert dat we op sommige fronten gewoon ook echt verschillend zijn. Qua cultuur, niet alleen militaire cultuur, maar gewoon landelijke cultuur. En dat moet je ook accepteren. En dan krijg je pas de sterkte van alle kanten, dat je meerdere nationaliteiten bij elkaar hebt die het samen sterker maken. Ik denk dat de Nederlanders hebben een hele open cultuur. Iedereen is heel gelijkwaardig. En de Duitse hiërarchie bijvoorbeeld is wat strakker. De leidinggevende die heeft echt het laatste woord. En in Nederland polderen we wat meer. En je merkt dan in sommige gevallen werkt het Nederlandse model heel goed. Maar soms moet er ook echt knopen doorgehakt worden. En dan merk je dat Duitse toch ook wel af en toe zijn voordelen heeft. En zo pak je van alles wat mee. En die ervaring die neem je dan weer mee naar Nederland uiteindelijk. En ik heb ook een Noorse gevechtseenheid bij me. Die zijn op dit moment puur nationaal, met uitzondering van de Duitse tankcompagnie. Want we hebben zelfs een Nederlands tankpeloton geïntegreerd in de Duitse tankcompagnie. Maar het meest interessante voor mij eigenlijk zijn de logistieke ondersteunende eenheden. Die zijn namelijk van huis uit al multinationaal opgesteld. Dat betekent dus alle 6 landen zijn daar al in vertegenwoordigd. Die brengen hun eigen spullen mee, dus ook een eigen logistieke capaciteit. En daar hebben natuurlijk de compagniescommandant, degene die daar leiding aan mag geven aan deze eenheid, de grote uitdaging aan om al die logistieke plannen die er liggen en alle logistieke middelen die er zijn, om die op elkaar te plakken. Nou, de bevoorrading en de logistiek die zijn eigenlijk essentieel, randvoorwaardelijk voor wat wij doen. Want je kunt je voorstellen, zo'n voertuig die rijdt op brandstof, op diesel. We hebben munitie bij ons, we hebben zelf water en voeding. Het is fijn als je eens in de zoveel tijd toch je eten weer krijgt. We hebben wel pakketten voor 24 uur. Vaak hebben we voor langer dan dat op de bak zitten. Maar vroeg of laat is dat op. En je vecht een stuk beter met een volle maag. Wat we zien in heel veel conflicten is dat bevoorrading ervoor zorgt dat een eenheid door kan vechten. En op het moment dat je bevoorrading en je sustainment zo te zeggen niet op orde is, dan stopt het gevecht heel erg snel. En je ziet dat als dat stil komt te vallen, als je bijvoorbeeld geen munitie hebt, dan kun je de vijand nooit tegenhouden. Dus zonder die logistieke lijnen kunnen wij ons gevecht niet voeren. Dus daarom is het ook belangrijk dat we dat hier oefenen, en dat doen we ook wel. Dat je inderdaad wordt bevoorraad tijdens het gevecht met water, met voedsel, met munitie. Dat je ook tactisch kunt tanken in het terrein, want dan kun je het gevecht ook volhouden. Dus het is heel belangrijk. Er zijn verschillende manieren om een bevoorrading te doen van een eenheid. Een van de manieren is dus door een straat. Op een bepaalde locatie wordt dan zo'n straat ingericht. En het belangrijke is daarbij dat je eigenlijk er zo snel mogelijk en zo tactisch mogelijk doorheen gaat. Want het is best wel een kwetsbaar moment. Want de vijand kan natuurlijk ook die straat aangrijpen. En dan heeft hij zowel de logistiek als ons eigenlijk aangevallen. Dus het is belangrijk dat het op een snelle, gestructureerde manier gebeurt. En dat oefenen we dus ook. Met deze oefening zijn we bezig om zowel met Duitse en Nederlandse middelen multinationaal de battlegroep te bevoorraden. Het is zodat als we dit niet op tijd doen, komt het gevecht stil te liggen. Dus zodoende doen wij dit op tijd om eenheden inzetbaar te houden, opgetopt en gereed voor het gevecht. Dat zorgt ervoor dat procedures op elkaar afgestemd moeten worden en door dat hier te trainen onderkennen we die verschillen, kunnen we dat aanpassen om zo eens ervoor te zorgen dat de bevoorradingsstraat zo snel mogelijk uitgevoerd kan worden. Want juist een bevoorradingsstraat uitvoeren is een heel kwetsbaar moment in het gevecht. Als wij niet op tijd de bevoorrading doen, zitten zij leeg, kunnen zij niet meer vechten, loopt het gevecht stil en waardoor... En ook volgens het gevecht dat wij tegenwoordig hebben, is het ook heel realistisch dat je een vervolgaanval eigenlijk krijgt op zo'n BEVO-straat. Zeker als je natuurlijk je mensen en je middelen opnieuw wil redden daar.